Welkom bij deze video. In deze video ga ik jullie laten zien hoe je makkelijk een plafondlamp kan monteren zonder boormachine. Daarom ga ik in deze video de Hibi plafondlamp van IKEA monteren. Zorg voordat je begint dat de stroom eraf is, zodat je veilig kan werken. Deze lamp is makkelijk op te hangen, omdat hij een ophangmechanisme heeft. Het is een oog waar je hem aan kan ophangen. Dus het is belangrijk dat je bij het plafond, dat je daar iets van een haakje hebt. Bij mij is het zo dat in de wandcontactdoos, dat daar een haakje uitkomt. Maar het kan zijn dat je ergens anders een haakje hebt. Of probeer te kijken of je een haakje kan maken in een van die twee schroefgaatjes van een wandcontactdoos. Dat je hem daaraan kan ophangen. Ik heb de lamp al wat in elkaar gezet. Dit is de lamp. Staat het ook, de Hibi lamp. En het zo moet je hem in elkaar zetten. Pootjes kan je erin klikken, 3 stuks. En dan gaat het hier om het ophangmechanisme. Die is wel erg leuk. Omdat je helemaal dat ophangmechanisme ook erin gedraaid hebt, dan kunnen we hem ophangen. Hups. Duw hem eventjes naar boven toe, tegen het plafond aan. En dan draaien we hem even vast. Zo, vast is vast. Nou, en dan hangt hij al. Super. Schroevendraai erbij. Dan hebben we het zwarte draadje voor de stroomtoevoer. Koppelen aan de bruine draad. Dan hebben we de groene draad. Doen we het midden. Dan hebben we de blauwe draad. Die is een beetje eigenwijs. Hups. Ja. En in blauw, die kunnen we aan bij blauw erin schroeven. Je ziet dat dit kroonsteentje aan de achterkant zit, dus inderdaad het blauwe draadje. Die is dan het bruine draadje, die kan je dan zo erin schroeven. Nou, alles hangt. Dan kunnen we het lampje erin draaien. Hier gaat een E27 gaat hierin. Je kan er 2 in plaatsen, net hoeveel licht je wil hebben. Ik plaats er eentje in, zo. Dan kunnen we even kijken of die werkt. Oh ja, super. En dan moet de schaal er nog op. Die schuiven we dan erin. Zo. En hij hangt. Nou, dat was het. Bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie er wat van geleerd hebben. En mochten er vragen zijn, dan zie ik ze graag onder in de reacties. Tot ziens!